Goedemiddag, mijn naam is Ronaldo Doppler, financieel adviseur hier bij Mutual Maatschappij. Aan mijn werk en aan mijn experience als ons jong mensen, myself included. Ik heb mijn journey het ik nou niet begonnen. Ik heb na die incident samen met mij gebeurd, het ik zeker gemaakt, ik krijg mijn aftreden annuïteit. Zo'n paar maanden terug, toen kwam je dame in en zij is 55 jaar oud. En dat is tijd was nou om withdrawal te doen. En net die facial expression en die reactie, toen zij nou besef, like, ik heb tegen genoeg om af te trainen. En like, hij probeert, ja, wat, ons kan niks maken, is klaar, dus hij is 55, ons kan zo al uitwerken als, zeg maar nou aanwerken tot uit 65 toe. En even dat betekent voor jou om gemakkelijk van 55 af naar 65 toe af te treden, maar at least tussen 3.000 en 10.000 rand premies elke maand en geef net om gemakkelijk af te treden. Maar even als je begint met jou 750 een maand, dat is at least iets. Dan krijg je payout. Zo mag hij in en elk aanrijden en hij dat kan bekostigen en hij is aan de 30, boven 18, early 30's, begin zo gauw als mogelijk. Even als hij early 40's is, late 40's, begin zo gauw als mogelijk met je aftreden annuïteit. Als je hulp nodig hebt, contact me gerust. Ronaldo Doppler. They think guys. Bye, dank je.